ja. Oh, ik heb veel te veel mensen om me heen. Oh, iedereen denkt dat hij het beter weet dan ik. Oh, ik verlies evenwicht. Er zijn te weinig mensen die me begrijpen kunnen, baby girl. Te veel mensen om me heen, toch voel ik mij soms alleen. Of meestal alleen, ik weet het niet, misschien ligt het aan mij. Hoogstwaarschijnlijk wel. Eeuw, ja, wat moet ik eraan doen? Oh, eenzaam. Ik wil niet alleen gaan, nee. Maar de meeste meisjes in mijn leven blijven even, dan zijn ze verdwenen. Ligt het aan mij, mij. Aan mij. Aan mij. Aan mij. Ze noemen me selfish, maar egoïstisch ben ik verre van. Oké, misschien een klein beetje, maar ik wil verder gaan dan dit. Ik moet het kicken verplicht. Voor elke keer dat ze me liever worden laten vallen dan dat ze me hielpen uit de mist. 3 uur 's nachts, ik lig eenzaam in mijn bed. Er ligt een andere meisje dan gisteren en ik versta niet eens wat zij zegt. En ik lees niet eens wat zij diep. Ben niet doof, maar ik kon niet horen. Van jou ligt het aan mij. Aan mij. Aan mij, hoe ligt het aan mij? Hey, flesje komt net uit de douche. Jacka is meestal maar Jella, geen moves. Loose, ik sta niet in rally met true. Bitch, I'm a dog, woef. Ik zoek naar de pengesting hier in de room. Damn, ik neem nog een slok van die goose. Want die bitch die is high as the roof. Fuck, ik ben nog steeds met die goons. En geen een die ik net op ontmoet. Hey, baddie spicy white. Gin vol met ice. To brighten up the night. Issue with me, bitch, I might. Ik weet je hebt vriend, maar oké, zet die boy, get your money up. Promise, je hoeft niet te denken aan hem, baby, sorry love. Vanavond ben jij met de ballers, we hebben de city love. En baby, ik wil dat je weet hoe dan ook ben met je, niet je hoe dan ook ben met je. Het maakt niet uit hoe slecht het gaat. Ik ben daar voor jou. En zelfs als je niet weet waarheen, dan ben ik nog steeds daar voor jou. Als je alle Limburgers die professioneel actief zijn in de muziekindustrie bij elkaar op zou tellen, zou je op honderden uitkomen. Denk dan aan muzikanten, maar zeker ook aan productiemedewerkers, geluidstechnici, lichttechnici, runners, boekers, tourmanagers, muziekdocenten en ga zo maar door. Elke grote stad in Limburg heeft een eigen professioneel poppodium. Dat maakt dat er 6 grote podia zijn in onze provincie, met in totaal bijna 100 betaalde medewerkers. Al die zalen samen zijn goed voor jaarlijks zo'n 1000 concerten, clubavonden en andere evenementen. Naast deze podia zijn er in Limburg bijna 65 festivals. Van regionale klassiekers zoals Urpop, Harrow Café, tot de wat grotere Mama's Pride, Bruis, tot het nog grotere Jera on Air, Zomerparkfeesten en Bospop, tot Europa's oudste en onafgebroken popfestival, Pinkpop. Alsof dat nog niet genoeg is, zijn er ook nog kleine theaters, podia en jeugdhuizen die zich bezighouden met het programmeren van muziek. Daarnaast zijn er ook meer dan 20 muziekscholen door de hele provincie. Door de hele provincie komen natuurlijk alle muziekgenres voorbij, maar toch wel leuk om een paar opvallendheden even uit te lichten.
In Heerlen en Venlo zie je dat vooral dance en hip-hop een grote rol spelen. In Sittard, Weert en Roermond zijn het vooral rockbands en tributebands die het goed doen. En in Maastricht zie je dat pop en rock vooral heerst, met natuurlijk ook af en toe een bezoekje van een Belgische band. Er zijn meerdere grote namen die uit de Limburgse muziekscene komen, zoals Blackbird, Kroonijzen, Lucas en Steve, Eigen. En bij de Limburgse popprijzen ontdek je de grote namen van de toekomst. Van harte welkom bij de uitreiking van de Limburgse popprijzen 2023. En als allereerst nog één keer een groot applaus voor Jury 11. Van jullie. Ja, dankjewel. Live publiek in de zaal, dat mag je horen. Jury won vorig jaar de prijs De Belofte en dat betekent dat hij dit jaar Pinkpop mag openen. Wie volgend jaar Pinkpop mag openen, dat weet je aan het eind van deze uitzending. We vieren vanavond de Limburgse muziekscene en alles dat daarbij hoort. Je hoorde het al een beetje. Het gaat over initiatieven die hier zijn ontstaan. Bijvoorbeeld hier in de muziekgieterij, waar 17 jaar geleden Bruis ontstond. Bijvoorbeeld alle artiesten die afgelopen jaar nummers hebben uitgebracht, albums, EP's en die gespeeld hebben in kleine kroegen, grote poppodia of bijvoorbeeld festivals zoals Bruis. En natuurlijk ook de mensen achter de schermen, de producers die thuis alles in elkaar gemixt hebben en de festivalcrew die evenementen op touw heeft gezet, zoals bijvoorbeeld Bruis. Die mensen, vooral die mensen achter de schermen, daar gaan we mee beginnen, want dit is de eerste categorie van de Limburgse popprijzen. De genomineerden in de categorie Young Professional. Bob Geerlings. Hij weet hiphop uit de hele provincie met elkaar te verbinden. Als cultuurcoach in Venlo en bij de provincie, maar ook als rapper in samenwerkingen met andere muziekstijlen. Lieke Lenders. Een jonge professional met een groot hart voor dance. Lieke is sterk in concepten ontwikkelen, houdt zich bezig met wat speelt in de regio en heeft een duidelijke visie als programmeur. Luc Kuipers. Een nieuwsgierige, harde werker met een bomvolle agenda. Na zijn studie heeft hij de sprong in de diepe gewaagd en met succes op dit moment aan de slag voor opdrachtgevers als Grenswerk, Pinkpop, Paaspop, Mojo en meer. 3 Limburgse professionals die zich inzetten voor de muziekindustrie, maar één van hen gaat met die award naar huis. Wie dat is, daarvoor is hier Richard Lomans van de muziekgieterij. Hallo, hi. Ik maak me ook voor de eerst open, dus... Young Professional. De commissie zag een genomineerde die zich onderscheidt door een ondernemersgeest en impact. Ook buiten Limburg. Hoewel de jury onder de indruk was van alle genomineerden en alle deze jonge mensen die al zoveel bereiken, steekt de winnaar er voor hen bovenuit. Het is inspirerend om te zien hoe iemand op zo'n jonge leeftijd al samenwerkt met grote spelers uit de industrie. De winnaar van de Limburgse popprijs in de categorie De Belofte is Luc Kuipers. Gewoon leuk. Je moet wat zeggen, hè? Ook een groot profiel gaat aan Bob en Lieke. Een eer om naast ze te staan. En ik denk dat deze prijs voor alle organisaties zijn die ons een kans geven om te mogen doen wat we willen doen. Dus dat is hem denk ik wel. Er is afgelopen jaar ontzettend veel muziek uitgebracht in Limburg. Meer dan 50 liedjes maakten kans op de Song van het Jaar. Dit is de top 3. Ruby Mas, F.E. Tommy Gazer, Home. I will always be, yes I'd always be a home for you. Shengshare en de Scherle, durfsfiguren. Oude tijd, oude vriend, voor altijd in gedachten. Te lang blijven plakken en tranen gelachen. Leiders aan.
Beste Song, de eerste publieksprijs van vanavond. Mensen konden hun favoriete liedjes opgeven en daarna kon er ook nog wekenlang gestemd worden op die favoriete liedjes. Dat waren er ontzettend veel, meer dan 50. En alle genres kwamen voorbij. Hip-hop, techno, singer-songwriter. Alle talen kwamen ook voorbij. Nederlands, Engels, soms ook liedjes in het plat. Maar uiteindelijk is er uit die grote hoeveelheid liedjes een selectie gekozen. En dat betekent dat voor 3 artiesten het nu een stukje spannender gaat worden. Om het toch nog even wat spannender te maken, Pop in Limburg heeft van die lijst een Spotify-lijst gemaakt. Die duurt 3 uur lang. Heb je even de tijd? Ga even luisteren naar al die genomineerden, want ze zijn het echt allemaal waard. Maar er kan natuurlijk maar 1 de winnaar zijn. Wordt dat Ruby Muss? Wordt dat Tommy Gezer? Of Shang, Cher en de Shelle? Ik pak de envelop erbij. De winnaar in de categorie Beste Song is Ruby Muss met het nummer F.I. Alsjeblieft, podium is voor jou. Dit had ik echt niet verwacht. Ik sta echt volledig te trillen. Maar ja, dankjewel iedereen die op mij heeft gestemd. En ja, dankjewel papa en mama voor mee te helpen. Zij zijn mijn #1 supporters. Dus ja, dankjewel. En tot de volgende gig, I guess. Ruby Muss, winnaar van Beste Song 2023. Leg de microfoon lekker weg. De prijs mag je meenemen. Het feest vanavond, dat is voor jou. Dankjewel, Ruby. De genomineerden in de categorie Beste Initiatief. The Breakfast Club. Bad Habits. As Equals. Intussen zijn bij mij komen zitten de genomineerden in de categorie Beste Initiatief. Graag wil ik jullie allemaal nog even voorstellen. Billy, laat ik bij jou beginnen. Je bent medeoprichter van de Breakfast Club. Dat is het collectief. En de Breakfast Hub is de plaats die jullie in Sittard hebben, toch? Ja, dat is helemaal correct. De Breakfast Club is de community inderdaad, wat we al sinds 7 jaar aan het opbouwen zijn. En nu sinds een jaar eigenlijk onze eigen jongeren cultuurcentrum hebben geopend in Sittard. En jullie hebben onlangs doorgekregen dat jullie mogen blijven in de Peterschool. Ja, dat klopt. Dus we gaan er flink alles aan doen om het mooiste en het beste eruit te halen voor de cultuur. Wat zijn dingen die jongeren bij jullie kunnen doen? Eigenlijk alles. We hebben toegang tot de studio, naaimachines, kunstatelier, tekenspullen. Eigenlijk wat je nodig hebt om creatief bezig te zijn. En die proberen we op een mooie manier aan te bieden voor de jeugd. Te gek. Naast jou zit Martin. Je hebt het onder andere over een hip-hop event hier in de muziekgieterij. Ja, klopt. Maar het is niet alleen een event als ik zeg, het is een muzikale avond. Jullie kijken echt naar de creatieve kanten of de creatieve aspecten breder van hip-hop. Ja, klopt inderdaad. We proberen ook met creatieve partijen heel vaak dingen te doen. Lokale artiesten uitnodigen om dingen te maken. Exposeren bijvoorbeeld op die events. Daarnaast, de nacht is een soort van sociale uitlaatklep voor de jongeren. En daar proberen we een podium voor te bieden. Komende zaterdag hebben jullie de volgende editie, toch? Ja, klopt inderdaad. Maart. Dat is allemaal een ticket kopen. Bijna uitverkocht, dus je moet snel zijn. Ja. Wat gaat er die avond gebeuren? Dit is de eerste keer dat we eigenlijk de hele venue gebruiken. We gaan proberen om ook een tweede genre erbij te pakken. Het is groeien en kijken wat het ophoudt. We hebben heel veel dromen. Eén daarvan is een festival bijvoorbeeld. Dat is ver weg, maar met een kleine stapjes proberen we daar naartoe te werken. Nou, je zit naast de goeie, denk ik. Want Anita is van het As Equals Festival. Dus je kan er misschien nog wel iets over vertellen hoe ze dat aanpakken. As Equals staat ook inderdaad voor de gelijkwaardigheid. Maar jullie pakken dat breder aan dan bijvoorbeeld alleen een filmfestival. Of dat is ook allemaal vanuit meerdere creatieve kanten belicht. Ja, dat klopt. We zijn begonnen als filmfestival, de AC Cultuurfabriek en Filmtheater Nieuwe Scène in Venlo. En van daaruit zijn we gegroeid naar expo, pop, theater. Dus alle vormen van cultuur waarin je alle leeftijden, jongeren tot en met oud, leuke dingen kunt aanbieden, een leuk programma kunt aanbieden. Maar ook makers de kans kunt geven om hun werk te laten zien. Ja, afgelopen jaar stond in het thema van vluchtelingen. Weet je al wat komend jaar of wat dit jaar gaat gebeuren? Ja, dit jaar is het thema Roots aan de beurt. Dat kunnen we heel mooi breed aanpakken. Zowel in de wijken
maar ook grote namen die we dan neer kunnen zetten in het theater, maar ook in de popzaal. Ja, en dat is misschien wel iets wat bij jullie alle drie ook terugkomt, hè? De roots. En vertellen waar je vandaan komt. Dank jullie wel voor jullie toelichting, van jullie initiatief. Hartstikke mooi natuurlijk dat jullie allemaal genomineerd zijn. Dat kun je in je zak steken. Maar er kan er toch maar één de winnaar zijn. En om die winnaar bekend te maken is hier Paul Moerel van Pop in Limburg. Hallo, hallo. Wauw. 3 hele mooie initiatieven. Onder de genomineerden zag de commissie een initiatief dat een inspiratiebron en voorbeeldfunctie kan zijn voor projecten binnen en buiten Limburg. Hun toewijding aan het creëren van gelijke kansen en het vieren van diversiteit zet een nieuwe standaard voor hoe initiatieven en events kunnen bijdragen aan een inclusievere samenleving. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie Beste Initiatief is As Equals. Super bedankt. Dit is voor mij echt een complete verrassing. Want ik zag 2 fantastische initiatieven naast me zitten op de bank. Die mij ook gewoon jaloers maakten. Ik dacht van, ik zou dat ook wel bedacht willen hebben en willen doen. Dus eigenlijk is deze prijs ook een beetje voor jullie. Maar ik neem hem mee naar huis. Lekker naar de ESE Cultuurfabriek en naar de scène. En volgend jaar zijn jullie misschien aan de beurt. Dank jullie wel allemaal. Dankjewel Anita. De winnaar van het beste initiatief is As Equals. De volgende categorie is Beste Album. Daarvoor is hier presentator en muziekkenner Sander Ruiters. Ja, dames en heren, het beste album, dat is natuurlijk eigenlijk het allermooiste prijs. Want daar gaat het om waar die gedachte van de muzikant in een repetitielokaal wordt omgezet en dan ook nog wordt verzameld op een album met meerdere nummers. Wat wil je nog meer in het leven? Dit. En we gaan er doorheen, want er zijn 18 genomineerden en die verdienen een plek. En daar hoort ook albumart bij. Andy and the Antichrist uit Horst bijvoorbeeld, genomineerd. Jazeker, Eurotrash uit Venlo, genomineerd. Mooie cover. Cold Grit, post-hardcore uit Weert. Ja, het bestaat allemaal, mensen. Zoek het op Spotify, u kunt het. Kovac, natuurlijk, uit Baarlo, met een nummer op deze plaat met de zanger van Rammstein. Kan zomaar winnen. Prachtige popmuziek uit Heerlen van Ralf Winkler. Prachtige plaat, fijn om te horen. Uit Urmond. Ja, mensen, uit Urmond. Daar komt Endeavor vandaan. En die maakte deze prachtige For the Time Being. En die zijn denk ik hier, want er wordt gejuicht. Wie ook hier is Lotte Walda. 2023 uitgebracht. Ja, fijne plaat dit hoor. Prachtig. Lotte Walda, fijn om te horen. En die ook hier zijn, is natuurlijk Solomon. Een waanzinnige fijne indie rockband uit Maastricht. Hadden een hele fijne tour dit jaar. Veel gespeeld. Lex van Lex Uiting uit Venlo. Ja, kan ook zomaar winnen. Oud Prins ook vooral. En dan gaan we dit fijne album Luzu van Vlekkeloos. Heerlijke fijne hip. Ja, het is heel fijn. Fijn om naar te luisteren. De beste liveband van Nederland, mensen. Wonen tegenwoordig weer in de buurt van Maastricht. De Wolf. Mocht ze afgelopen jaar op Pinkpop aankondigen en bekijken. Ja, het is gewoon niet normaal hoe goed die gasten zijn. Blackbird, Merel uit Kessel. Kan ook zomaar winnen. Is ook genomineerd. Mooi album gemaakt. Young Umbro. Onder leiding eigenlijk van Skeer en Boos. Hip-hop. Ja, dit is ook leuk. Leuke plaat. En ik zie hem staan, maar hij is ook genomineerd. Yila. Ja. Een poëet. Het is gewoon echt heel fijn. Je voelt hier ook Maastricht in dit album, vind ik dan. Hij rapt het ook af en toe. Rangel uit Venray, pianist. Kan ook zomaar gaan voor de beste plaat. Oetbeegde. Ja, dit is ook gewoon heel mooi hoor. Ga dit luisteren mensen. The Waiting. T-Way Gin. Mooi albumhoes ook, vind ik. Dan persoonlijk. En dan nog 2, fijne hip-hop albums. Train of Thought van Elmatic. Ja, zijn hier. En Blabbermouth. Genomineerd. Una Cultura met SQB en met Beaumontes. Jongens, ja. Need I say more. Er is hier een envelop, er staat hier een platenspeler. Daar ligt trouwens ook iets op. Maar die heeft niet een voorkeur. Ik ga kijken wat het is. Ik weet het niet. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie Album van het Jaar is geworden
Lex Uiting met het album Lex. En het ding is dat Lex net vader is geworden. Ja, hij was onderweg hier naartoe, al een week lang, maar vorige week is hij vader geworden. Ja, Lex, heel veel proficiat en ja, heel veel... Ik weet hoe het is. Ik heb er zelf ook 4. Lex gaat toch iets zeggen namens Lex. Bart Jansen, Sjors van den Herenbeet, Jack Veld, Hans van Vondelen, Peter Brusset, Thijs Takke, Hanneke Uitenwilligen, Michael Lamme, Ruud Zelen, Rob Jacobs, Joost Kroon, Sjoerd Rutte, Werner van Gool, Beert Dra, Hiske Brongaerts, Chantal Jansen, Christel Rouleau, Trent van Enkevoort, Bart Storken, Sjoerd de Vries, Martijn de Laat, Martijn Souhier, Ben Rodenburg, Jonas Petersen, Travis Toy, Robert Goudswaard en Suus en Kees Uiting. Kortom, ik heb deze plaat echt niet alleen gemaakt. Ik heb het met heel veel mensen samen gemaakt en daarvoor is deze prijs ook. En natuurlijk voor oog. Leven Limburgers voor het stemmen op mijn debuutalbum Lex als album van het jaar in Limburg. Dankjewel. En wij en ik, we gaan de komende jaren nog lekker door in het dialect met oh hey, zingen met een zachte G en we blijven altijd hey. Oh hey, zingen met een zachte G, want het vult veel doende B. Dankjewel voor het stemmen. Wie is gauw? De winnaar van de tweede publieksprijs van vanavond, Lex Uiting voor het beste album. En dan is er nog 1 categorie te gaan. In de categorie De Belofte. Martin Sillen. Janet Live. Nora Rhodes. En ze zitten bij mij op de bank, de genomineerden in de categorie De Belofte. Geef ze nog 1 keer een groot applaus. Van harte welkom alle 3. Hoe gaat het met de zenuwen? Zijn jullie een beetje oké? Best manageable. Ja, manageable. Nou, dan begin ik meteen bij jou, Nora. Want jij hebt iets heel spannends gedaan. Hier zitten, dat is al spannend. Maar jij ging de straat op om mensen te vragen wat ze van jouw muziek vonden. Gewoon face-to-face. Hoe ging dat? Dat klopt. Ja, nou, ik vond het heel eng om te doen. Maar ja, ik ga volgende week vrijdag komt mijn debuut-EP uit. Dus ik wilde wel weten wat mensen ervan vinden. En het was vrij positief. Dus aan iedereen die kijkt, volgende week vrijdag komt mijn EP uit. Wel luisteren, AUB. Dankjewel. Wat wil je nog zeggen over je EP? Hoe ging dat schrijfproces, dat maakproces, hoe is het gegaan? Nou, het ging eigenlijk best wel soepel. Ik bedoel, heel veel artiesten hier kunnen denk ik wel hiermee eens zijn. Maar voor elk goed nummer dat je schrijft, zijn er ook echt heel veel slechte. Dus dat selectie, ja, het proces was best wel lastig. Maar ja, ik heb het daarna opgenomen en het ging allemaal heel soepel. Omdat ik het ook natuurlijk superleuk vind om te doen. Dus ik heb er vooral heel veel zin in om het uit te brengen, zeg maar. En ook echt fysiek in handen? Ga je het uitbrengen op plaat of op cd? Of? Ja, ik ben nu bezig met cd'tjes. Ik wilde wel vinyl, maar dat is wel een beetje prijzig. Dus misschien voor een album. Ja, als die cd's uitverkocht zijn, dan heb je genoeg geld, toch? Precies. Dat is de volgende lading vinyl. Ja. Ik zie jullie knikken. Job, ik kom even bij jou. Martin Sillen, die EP is eind vorig jaar uitgekomen. Ja, inderdaad. Ja. En de nieuwe nog hebben een release gehad toen, was heel leuk. En veel goede reacties erop gehad. Dat is te gek. Wat was voor jou deze EP? Want jullie gaan al een paar jaar mee. Hoe ga je dan een nieuwe EP aan? Wat wil je daarin kwijt? We gaan al een paar jaar mee, maar ik denk dat we dit jaar vanaf de EP, vanaf het eerst echt serieus bezig zijn geweest met niet alleen de muziekkant, maar ook de rest, de marketing, hoe zet je jezelf neer. Dus waar we 4 jaar gewoon lekker muziek hebben gemaakt, zijn we nu meer bezig met ook, we willen stappen verder maken.
En dat ik dan hier zit namens Marten Sill is natuurlijk al een groot compliment. Dus daar ben ik heel blij mee. Dus, ja, dat zegt jij eigenlijk al genoeg. Ja. Maar jullie stonden ook op Eurosonic Noorderslag met de Penguin Showcases. Ja, tijdens Eurosonic Noorderslag. Ja, moet je altijd een nuance in aanbrengen, maar goed. Nee, en ik wil dan ook kwijt, als we toch in promotie zijn, 3 mei gaan wij ook een nieuwe single releasen. Zojuist vorige week opgenomen bij Ingo Jette Moon Studios. Dus 3 mei, een nieuwe single. Te gek. Ja, daar is dit moment voor. Pak jullie moment. Ja, Janet, kom ik natuurlijk ook bij jou. Je hebt een groot moment te pakken, want je bent niet alleen genomineerd hiervoor, maar je gaat ook meedoen aan popronden. Ja, daar heb ik aan meegedaan. Heb je aan meegedaan al? Ja. En je bent genomineerd voor de grote prijs. Yes, ja. Daar hebben we laatst ook opnames voor gedaan. Dat was heel leuk. En waar focus jij nu dan het meeste op? Is dat je zo meteen live wil gaan spelen? Of ben je toch in je muziek nog dingen aan het ontwikkelen? Een beetje van beide. Ik ben heel erg met mijn live act ook steeds meer aan het ontwikkelen en kijken wat we nog kunnen toevoegen. Omdat het best wel een elektronische set is natuurlijk. En mijn releaseplan staat ook nog heel even op het wachten. Want ik heb al nummers, maar er moet nog even een paar stappen dat selectieproces van Nora, dat herken je wel. Daar zit je middenin. Ja. En live, wat wil je dan gaan doen? Weet je dat al een beetje? Hoe dat dan meer, wat je gaat toevoegen, hoe dat dan uitkomt te zien? Ja, eventueel live synths. Want qua bezetting wil ik het nog uitbreiden. Want we hebben dan nu nog gitarist en DJ en zang. En ik wil het gewoon groeien en blijven repeteren en blijven spelen. En gewoon kijken van hoe hou ik het meest uit mijn elektronische popmuziek. Zodat mensen er live gewoon maximaal van kunnen genieten eigenlijk. Te gek. Dat klinkt hartstikke goed. Heb je nog een datum die je wil noemen? Of een... Oh ja, goed. Goed idee. Ik heb binnenkort Mama's Pride en Bevrijdingsfestival. Door zenuwen weet ik even data niet. Dat maakt niet uit. Kunnen we allemaal online opzoeken. 11 mei. Iedereen moet jullie sowieso nu online gaan volgen. En dan kunnen ze dat allemaal meekrijgen, toch? Dat is waar. Zoek ons op. Dat is het. Volg ons. Precies. We gaan jullie niet langer in spanning houden. Want 1 van jullie wint de belofte en gaat met die award naar huis. Maar wie is het? Daarvoor is hier Arjo Klingers van Mojo. De belofte. Met een unaniem besluit van de commissie wordt deze prijs toegekend aan de act die niet alleen vernieuwing brengt binnen de Limburgse popscene, maar ook landelijk opvalt door een frisse sound. Een artiest die zich onderscheidt door middel van een geluid dat nieuwsgierig maakt. Het recente succes tijdens de popronde en een hit die hoog scoort op Spotify onderstreept het potentieel. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie De Belofte is Janet Liv. Daar ben je weer. En dat betekent dus dat jij volgend jaar het Pinkpop Festival mag openen in 2025. Ik ben er bang voor. Zo, dit ziet er handig uit. Ja, zo, wow. Ik ben helemaal aan het shaken. Ik vind het super vet. Ik ben dit zo dankbaar. Ik hoop echt dat ik een mooie show mag neerzetten op Pinkpop. Ik wil Rens Jansen heel erg bedanken, waarmee ik echt met liefde mijn muziek samen mee maak. En mijn band. En ik wil mijn ouders ook heel erg bedanken, die me altijd steunen en meegaan in de drukte en zo. En in de chaos. En ja, en jullie ook bedankt. En iedereen bedankt. En dank jullie wel. Wow. Janet Liv, winnares van de belofte, de popprijs 2023. Je mag hem nog heel even aan de kant zetten, Janet, en erbij komen zitten, want we gaan nog genieten van een optreden. En dan gaan we dit straks groots vieren met z'n allen. Want met deze categorie zijn alle prijzen vergeven. Gaat het goed? Ja, kom lekker erbij zitten. Ja, joh, gaat goed. Ik lig straks daar. En zo komen we bijna aan het einde van deze uitreiking van de Limburgse Popprijs. De belofte van 2023 is bekend. Van Janet Liv mogen we komend jaar veel verwachten. En zij opent volgend jaar Pinkpop. De Week van de Limburgse Popmuziek komt er weer aan. Dat wil ik graag nog even benoemen. Deze zomer zijn er een week lang ontzettend veel live optredens door de hele provincie. Heb je nou nog een tuin beschikbaar waar artiesten in passen? Meld hem dan vooral even aan. En zeker ook als je artiest bent en je wil een optreden organiseren. Ga dan online naar de Week van de Limburgse Popmuziek.nl. Als het goed is kun je vanaf ongeveer volgende week zoiets aanmelden.
Thuis, dankjewel voor het kijken. Blijf vooral deze artiesten volgen. Blijf online Spotify luisteren. Volg ze allemaal op socials. En ga zeker ook naar concerten in de buurt, naar festivals in de buurt. Want zo houden we samen de Limburgse muziekscene bruisend. Nog een keer, dankjewel voor het kijken. Een hele fijne avond. En hier is nog één keer Jury 11. Iedereen nog één applausje voor Janet Liv. Ze heeft gewonnen. Let's go. Oh my god, ik heb OCD. Net een bus van de party. Zij is vandaag op die Covaché. Zij is vandaag op Bacardi. Oh my god, ik heb OCD. Too many people op die party. Ze wist niet veel van die Cartier. Big she just come over here, over here. Damn, she's so fine, so fine. My baby, come closer to me, closer to me. Shawty, jij bent alles wat ik zie tonight. It's a crowded places. With too many faces. Oh, die laatste Henny was er één te veel. Blue eyes, shawty gewoon het sunlight. Tik thuis, sprak daar aan een Engels zo van baby je bent damn fine. Vroeg wat ze drinken, wow Hennessy, no ice. Later heeft ze mij bij de nek net als een bowtie. Even later catch ik haar weer in het rookok. Zeiden je bent fine en ze zei ze vindt me ook hot. Ze blijft maar piepen in mijn mind, al ben ik sober. Love intoxicated, Scorpio's van eind oktober. Maar nu ben ik in de Uber, ze is naast me nu nog cute. Eigenlijk wil ik dat ze meekomt naar mijn hotel. Ik ken haar veel te kort, maar toch heeft ze me een lok. Ik wist wel dat het komt, maar toch niet zo snel. Oh my god, ik heb OCD. Net de bus voor de party. Ben vandaag op die Covaché. Zij is vandaag op Bacardi. Oh my god, ik heb OCD. Too many people op die party. Dat misschien niet veel door mijn Cardi. Werks van jou, dus kom over hier, over hier. Dit is Philharmonie.